Heerenveen wie een urenlang volle beter als RKC. Maar na 90 minuten stiet het 1-4. En Cambuur kreeg een oude rintje in AZ, waar is de complimenten. Wil ze daar al lang net meer om gaat. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Nou, daar is hij dan eindelijk. Heerenveen is volle sterker en eindelijk valt hij dan die 1-0. Hoe is het nou toch mogelijk? Heerenveen speelt misschien wel de beste wedstrijd van het seizoen. En dan komt die bal bij invaller Jozefzoon op de punt van de 16 meter. En zo is het in minuut 61 in één keer. 1-1. Niet voor de koffie of thee. Ingezet Romte voor een schot, Pavlidis. Doelpunt. En dit is dan een topploeg. Het scoort over de linie over die dan niet wil. Scrimmage, gaat erin. Ik kom hier niet voor de Och jongens toch, het is Lelyveld met die 1-2. Wordt het nog slimmer? Het wordt nog slimmer. Het is 1-3. Wordt het nog fjouwer Ian? Ja, heer. Het is echt nog 1-4. Man. Maar dit is een penalty. Björn Johnson met de goal. Het is 2-1 en Cambuur heeft nog 6 minuten. Johnson, oh, je ziet net. Komt er weer om. Balk, ja. Oh, moet spul. Hutsakee. Ja, vrolijke muziek en de heren zitten er weer klaar voor. Geert van Tuin, Roelf de Vries en Andor Faber. Andor Faber! Oh ja, dat is even een imitatie. Balk, hè? Balk? Hij dacht dat hij erin ging, hè? Ja? Balk. Ik heb nog nooit zijn in extase west door Remco Balk, maar dit wie voor het eerst dit seizoen. Ja, hè? Ja, het wie al net heel lang. Nee, Door die een vrij, Hij zit wel vrij gauw terug. Wie vrij, Compliment. Maar de Koebalk alweer minder rond. de Koebal, Ja. nee, dat leidt dan weer aan Robert Soldriekjes. Maar goed, een liedshichtepuntje. Ja, maar zeker. Een liedshichtepuntje. Hij zou die een beetje vermakken, Geert, dit oude weekend. Uitstekend. Ja? Ja, zeker. Lekkere plaatsjes draait. Heerlijk, hè? Ja, heel fijn. Ik ben bij LDO Educatie in Groen-Geel-West. Leuke korfbalwedstrijd, jongen. Ik heb al je voetbaljongen op televisie. Lekker onderuit. Vrijdagavond KKD. Ik heb Heerenveen, ik heb Cambuur. Live, jongen. Maar dat wie ik lekker op televisie. Klinkt als een ideaal weekend. Ideaal weekend. Hoe is het houdelijk? Meer dan voortreffelijk, want we sjolken ramper. Want ik heb namelijk een afgeschermd, ik heb een tv-hoekje gebouwd. Ik heb nog hier een klacht, eigenlijk. Ik zei al iets, er ontbreken 2 dingen, een koelkast en een frituurpan. En dan is het clear. Maar die weigert ze te leveren in. Dus Ik ga wel nooit hoe die relatie. Want zoals hij presteert dan, en van een beetje tuut in het witte. Jaansie is je vrouw, is dan de regisseur. En hij zei live op de radio, zei hij. Zij ging over de aankondiging van een plaat of zo, of vogels, ik weet niet precies. Nou ja, zij vleert net meer. Ze fladdert alleen nog maar. Ik denk dat op de radio zo? Live op de radio. Dus ik heb er nog jaartjes van. Dit wordt billenkoekjoen. Ja. Want Nou, misschien wie het werk wel om te wandelen. Ben en de zeer keer. ja, zo is dat. Ja, dat denk ik. Ja, Ja, zo doen we het. Roelof, want Vlien Wieke had natuurlijk een pyjama kregen. Ja. En Heerenveen pyjama. Heeft me gewoon, hoor. Precies, hast ook nog gewoon. Hij lijkt het nog. Hij lijkt het Ik nog. ben een vergeten Martin. Dat is wel schandalig. Ik heb Martin Koopman wel appt. Bedankt, meer net. Ja. Maar ik ga geen reactie krijgen. Dus ik Nou ja, ben misschien wie er ook wel geen reden voor. Nee, Want ik let ben eerlijk wel wezen. dankbaar. Nou ja, dat Ja. zeker. Ja. Dat zeker. En de joggers die zullen dat ook beamen. Maar misschien wie er ook wel geen reden voor om hem op te loeken. Want Heerenveen, ja, het wie een knappe Verlen. wedstrijd, maar had verlend. Ja. Nou ja, om eerlijk te wezen, ik ga hem dus in de rust hakken hem in. En daarna hakken we hem eruit in. Want ja, de tweede helft weer natuurlijk helemaal niks. Maar hier is hem toch lezenlid hier, zou je? Ja, nee, flauwkul. Oh, die een grapje. Nee, ik heb hem weer wel lezen lid. Ja. Ja, Voor mij een van de meest bijzondere wedstrijden die ik ooit zien heb bij Heerenveen. ja, dat kan je me wel voorstellen. Ja. Zo'n wedstrijd 180 graden draaien in, dat is ongelooflijk. Ja. Ja, want de spelers hier naar ouder in daar eigenlijk geen verklaring voor, Dovel. Die trainer van RKC had het natuurlijk tweede helft wel beter deel zet. 3 wissels en het stier wat oors. De Heerenveen na een uren pas trouwens, maar daarna wel moeite. Ik van Hooijdonk, die zei ik alsof we na die 1-1 een soort van ongeloof hadden. Dat we niet konden geloven. En dat we daardoor, volgens mij zou die apathisch spelen. Dat niet net meer woe. Hele pad, want daarvoor, dat eerste uur, wie echt heel goed. Door Zuiders ik van een van de beste eerste helft misschien. Ik heb die van de wedstrijd in Utrecht, wie ik zat bizar. Hè? Dat wie die thuiswedstrijd spelen, vind ik echt super goed. Ja, Fortuna zit daar trouwens thuis. Ja, die weer goed. Toen scoorde Doevikas bal in de bal in de kruising. En Sanjan die schiet hem met ergens. Toen flens ik op een manier dat ik, hoe kind het? Nou, dat we nou weer een beetje zo. Ik Voelt vond net het een gebrek om vertrouwen waar ze kennen, want ja, Heerenveen zit natuurlijk net in de beste fase. Het nog maar 12 wedstrijden won na de winterstop. Ik had het idee dat de patronen er nog net echt in zitten. Dus voetbal is ik vaak een spul van
patronen erin sliepen. Volgens mij hier van de week die anekdote over Henk de Jong, die heel die patronen erin sliep in de training. Ik vond wel een mooi voorbeeld van hoe dat bij Heerenveen nou natuurlijk ik nog net zei. Zo, al die koppeltjes en die met oors worden helemaal maar Saroui nou op links, maar Keulen dat mag nog wennen. Nuneli, maar Van Ewijk mag nog wennen. Van Amersfoort of Al Hazard wisselt ik natuurlijk door de blessures. Dus ik ben al die van die mechanismen. Je kan zien dat er eigenlijk alle goede voetballers binnen. Die vind ik al jaar minimaal in de top 8 van de Eredivisie jaren, maar dat het nog net helemaal een team is. Ja. Dan Cambuur, want Dovi is natuurlijk in Alkmaar. Ja. De nummer 3, tjen de nummer 18. Ja, Maar, Andor? ik koet net, ja. Nee, precies. Nee. Toch wie het was, hè? Ja, het wie was dat? Ja, het wie echt een nummer 13 en een nummer 18. Maar Cambuur spelen goed of AZ wie heel min? Ja, Ja, ik vond Cambuur goed. Ik vond Cambuur beter de eerste helft. Betere kansen. Alleen dan kom je weer op het eeuwenoude verhaal. Michael Breij die het weer een geweldige kans krijgt op de 1-0. 1-0, ja. Krijgt als verliene Wieke op de 2-0. Johnson toch gek? Johnson, een goede kans. Ja, en dan jou ze hem weer voort toch een flater van Leon Bergsma. Ja, dan kun je oren voetballen, maar dat helpt natuurlijk net. Nee. Maar als je puur naar het voetballen sjoggen, op en uit het opbouwen, vond ik weer zeggen heel goed uit. Risico nemen en dat kan bij voetballen gewoon onder de druk van AZ uit. Dus daar ga je net zo volop om te merken. Nou jongens, ik had er weer een peer. Stellingen. Ben je hem er klaar voor, jongens? Ik begin maar. bij Dijkheert. Je wist. Komt-ie. Cambuur hier minimaal een punt verzinnen AZ. Ah jongen, ja, wat rijden. Wat draaien. Ja. Roelof. Heerenveen hier minimaal een punt verzinnen RKC. Ja, jong. Wat rijden? Wat draaien. Ja. Andor. Ik hier gelijk in de gaten dat bij de liedmaker van Remco Balk Ulrikes moet een spul stieren. Nee. Dat is toch net niet in de gaten. Dit keer net. Heel gauw. Roelof. Het is te hopen dat Andries Nop het gauw weer fit is, want Xavier Maus is maar een matige keeper. Ja en nee, dus nee. Nee. Geert. Oh my god. Dan hoop je dat Virginia gauw weer... Nee, een positieve dit keer. Cambuur had dan wel verlend van AZ, maar ik had er zuur voor het vertrouwen in kregen. Nou nee, dat ik de 4. Oh. Oh. En de laatste is weer voor Roelof. Ja. Als Heerenveen deze week uitskekelen wordt in de beker, dan is het seizoen voorbij. Nee. Nee? Want daar heeft er nog wel vertrouwen in, Roelof. Want Heerenveen staat nou nog in het rechterrietje. Ben inhellen, toch NEC en RKC. Ja, in het begin kregen Van Wonderen natuurlijk alleen nog maar complimenten. Maar begint het gemor een beetje tat te nemen? Heeft je dat gevoel? Nou, je hebt volle aan het einde van de wedstrijd gelukkig dan maar weer een heel lief deel van het publieksjongen schaam je kapot. Dan denk ik, nou, hij krijgt 60 goed, fantastisch voetballen. En ja, oké, op papier fjouwer die verliest in RKC is wel heel pijnlijk, maar om dan te jong schaam je kapot, vind ik dan ik wel een beetje kansloos. Supporters En taal, hè? Ja, een PR, hè? Opportunisme. Supporters retoriek. Ja. Nou ja, maar ik roep dat volgens mij al vrij lang. Er binnen een aantal ploegen die kans maken op dat achtste plak. Ik vind vanaf plak Zaan, Sparta. Dus eigenlijk, nee, laat ik het doorzetten. Vanaf plak Zaan binnen er een stuk of 4 ploegen die daar kansen maken. Dus plak Zaan en 8 ben je misschien de af voor de play-offs. Nou, dan haast Sparta, Heerenveen. Ik denk RKC en NEC. RKC, ja, heel misschien Fortuna zit dat nog, maar denk ik net. En misschien Utrecht nog, maar ik denk dat die te goed binnen. Dus nou ja, denk je het om. Maar goed, het gemor van de tribunes komt natuurlijk ook omdat het al de derde thuiswedstrijd op Riegen is die ze nou verliezen. Ja. Maar ik denk dat het publiek van de Guts, ik wel begreep dat de spelers gang binnen, dat de naaien van die plak aan binnen, dus dat weer eventjes wennen mag. Maar het begint natuurlijk nou wel druk wat te nemen. Ze moeten nou wel echt punten beginnen te pakken. Dat vind ik wel. Ja, maar goed, nog even over die wedstrijd. Want ik praatte naar ouder met Xavier Maus. Die had het eigenlijk nooit gehad. Maar die hield nou in de eerste helft echt kort. Dat zei hij. Ja, maar zij geen kans om, hè? Nee, één keer mocht Skens de bal heel roer, mocht hij een doeltrap nemen. En dat is eigenlijk het enige wat hij te dwan had. Maar het laatste jaar horen wie RKC, ze nou en dan, die seuntjes, geweldig. Dus ik is wel echt zien dat ze goed voetballen kunnen. En dat de eerste helft wie dat helemaal niks bij. Nee, maar Wat als Seuntjes gewoon bij Cambuur tekenen hier? Ja. Want ze winnen roen. Dan hier ze alleen veilig west. Oh ja, wat? Dan hier ze boven de streep stond. Dan dienen ze nou echt mooi, maar die plakken werd wel verkregen door die. Juist bij Studio Voetbal werd de vraag gesteld, zou Seuntjes net bij een top 3 of top 4 club spelen kunnen? Zo stel je dat dus. Ja. Hetzelfde met Nunnely, hè? Cambuur Nunnely ik in de winter. Ja, dat vertelde Bert Hollander. Dit is de Friese derby. Ja, precies, ja. Nou ja, daar riep je dan naast. Saroui woon ze
griep ik naast. Ze gaan alle naar Heerenveen. Ja, en nou is dit Cambuur laatste en is dit Heerenveen. Nou ja. En goed, Heerenveen Maar volgens ik- mij die man nek alleen nog maar. Maar Als je ik- Cambuur leest en wint Heerenveen ik net. Nee, Maar ik heb zoek- jet dat Jereveen woe Messi ik hè, vond ik hè. Maar Nee. Nou kun je maar ik nog heb wel even... wat van alles wollen, maar dat vind ik ook een beetje. Nee, Een maar- Seuntjes is natuurlijk een verhaal. Nee, Dat maar is heel Seuntjes viermaal. weer Ja, dicht bij ja. Cambuur. Ja, maar Nulli heeft ook een gesprek met Viert. Is Sarah hier woont ik graag gaan. Ja, maar dat kon ze gewoon naar betalen. Dus die Daar veel- heb ik altijd nooit wat van begrepen. Ik eigenlijk ook niet, hè? nooit betellen. Ik dacht altijd, die Bert van der Brink zit erachter, maar die Ja. zit... Dat hier dan ook een constructie Meneer Van der kwam Brink. dat meneer Van der Brink hem keerpje zoeken. ja. Wat Ja, maar volgens daar mij hebben we nou niks officieel van. wat officieel werd net tastien is, want er zit bij mij eigenaar skip en et cetera. Maar Kun je wel omheen. daar is hoe vast een creatieve constructie Het voorkomen. Maar City dat wordt wie de ik bedoeling. Ja, nog even hoe die wedstrijd van Heerenveen, want dat wie, daar ben we het wel over eens te bizar voor worden. Even de statistiekjes. Heerenveen had 3 keer peel en lotrekken. RKC had 4 keer op doelsketten. Dat is echt gebeurd, hè? Ja. 4 keer raken. Het is, nou, laten we eerst even hier naar Xavier Maus, de man zelf. Eigenlijk was dit gewoon lesje effectiviteit. Want ze komen er de eerste keer uit. Wordt hij nog via het been van Milan geschoten. Valt hij binnen. Nou, dan denk je nog steeds eigenlijk niks aan de hand. Omdat we zo goed spelen. En daarna, ja, eigenlijk iedere keer dat zij eruit komen is meteen een doelpunt. Ja, ze schieten 4 keer op doel. Ja, het is echt... nou ja, wat ik zeg, ik kan met hoe dominant wij speelden, hoeveel kansen we hebben gehad... ja, kan ik hier eigenlijk geen verklaring voor vinden. Ja, wellicht dat we in de omschakeling, we hadden erop gehamerd voor de wedstrijd, tijdens de wedstrijd. De restverdediging moet gewoon goed staan. En dat stond hij in principe ook de hele tijd. Maar de keren dat hij niet goed stond, wordt gewoon keihard afgestraft. En dat is misschien de les die we eruit moeten trekken. Ja, dat is misschien de les. Maar misschien, Roelof, Matige keeper. is het een matige keeper. Heeft Visto Maus een matige keeper? Nee. Maar ik vind Noppert wel beter. Ik vind dat, ja, dat is gewoon een wolf verschil. Het straalt wat meer uit. Hege bal, daar is hij wat makkelijker. Ik vind Maus misschien op als lijnkeeper misschien wel even goed als Noppert. Maar het totaalplaatje vind ik Noppert wel echt. Maar hier jij een van die jouw doelpunten van RKC net Maar hak in? die eerste is toch het gevoel dat net wat let. Ja, hij wie wel goed pleegt. Daarbij hier twijfels of hij hem net hebben kan matten hier. Weet je trouwens al waar het volgend seizoen de keeper van Heerenveen wordt? Ik zie het ding, ik zie het uit de Sjem en Noppert je natuurlijk voort. Ken je wel al die vanuit. Ja. En dan helpt Heerenveen van de Hart van Emmen. Dan is het Mickey en Maus. Nou Kunnen we ja, dit er nog uitknippen? wat slecht. is toch een mooi keepersduo? Ja, dat is een mooi Mickey en keepersdeal. Maus. Maar komt Heerenveen net dreigt daar scoren, Rolof? Dat is eigenlijk de vraag. Want ja, je hebt alleen nog maar Van Hooijdonk. Die heeft er nou zo'n inlezen. Dat is misschien wel prima. Eigenlijk voor een spits van de noemer... Ja, ze zijn nou het ziende. Ja. Zo'n doelpunten. Nee, ja, de Topscorer van Nederland had er over. Ja, wie wordt de topscorer? Dat is ook een Tompela. Maar Van Hooijdonk Sissy ben natuurlijk prima als je zaken gescoord hebben. Is net volle mismaai. Alleen nog... Maar de rest. Van Ewek had er 4. Van Amersfoort had er 2. Is er nog maar correct. Sarisfort, hier er 5. Maar dat is misschien wel een beetje het probleem. Hij is zo al Haas bijvoorbeeld, die speelt op het 10-positie. En ik vind dat noem het 10 niet, maar er toch wel een stuk of zo'n 8 minimaal in zit in het seizoen. Maar al Haas had hier en dan aan het scoort. En Zit die op 0. ja, nou had hij natuurlijk net lang met alle wedstrijden spelen. Maar Ik denk dat Pelle van Amersfoort een heel seizoen op 10 spelen. Dan leidt hij Scheelt er wel daar zo'n voel ik een 18. beetje naar taai. Dat is wel een man met doelpunten. Dus ik vind dat je als je trainer bent, maar je altijd een elftal opstellen en dan doelpunten tellen. Dat je weet van oké, ik heb doelpuntenmakers in mijn ploeg. Dat kan hier dat bijvoorbeeld heel skof net. Maar Saroui is, ik net echt een doelpuntenmachine. Hè. Dat wie die ontnouwt dan nog net. Nu denk ik net. Ja, dan mag het dus wel van Hooijdonk en Van Amersfoort komen. Want Olsen bijvoorbeeld, die sket ik wel 2 keer op goal, maar dat mist wel wat van Nijn namelijk. Is wel een goede voetballer, maar je maakt er wel doelpunt, maatje. We staan trouwens naar ouder in de catacomben nog nooit te praten. Maar die Jozef Oosting, dat is een hele aardige man. Hè? Hele fijne man. Hele fijne man, de Ja. trainer van RKC. En die zei ik, die hield even hoe Saroui. En die zei van, nou ja, dat Lietse mannetje, daar aan de linkerkant, die waren er al heel na 20 minuten. Daar waren wij niet rouwig om. Daar was hij wel blij mee. Ja, daar ben ze wel blij mee. En hij zei echt van, want vorig jaar, wij zijn eigenlijk Heerenveen wel een beetje dankbaar. Want vorig jaar stien ze in de tijd van Johnny Jansen, stien ze bij het skof met 3-0 achter. Ja, dan is het eigenlijk clear. Nou ben ze eigenlijk in Libbenhouden. Toch Heerenveen, omdat ze al die kansen verprutst hadden. Ja. En uiteindelijk, ja, in de tweede helft wel een paar omzettingen was door Siders, maar eigenlijk net heel erg spannend. Nee. Want de verdediger er onvallen erbij. Ze gingen gewoon van 4-3-2 naar 4-3-3. Dus ja, dat weer eigenlijk de enige omzetting. Ja, En dat hier Heerenveen ik wel redelijk gauw in de gaten boppen. Dat het eerste kwartier wie Heerenveen ik nog gewoon de boppel is in de partij. Ja. Maar ja, Zo'n nog wel onjefte dan, toch, Oosting? ja, dat zei hij, ja. Hij zegt op een gegeven moment, wij zitten te praten en hij zegt, hier doe om hinnen te sjen. Zo van, en wij op een gegeven moment van, nou, wat is het? Want we stien daar bij Voetbal Internationals die erbij, Brabants Dagblad, Ljouwert de Krant en ik die direct bij. Want wij stien al te wachten op de spelers van Heerenveen. Maar ja, je begreep wel,
Dat worden we wel even. Die hier net zo vol nog doen. Uiteindelijk ben je zo je keurig kamer. Maar die Oosting zit hier om hem heen te tjen. En wij op een gegeven moment, wat is er? Ja, zometeen pakken ze hem op voor diefstal. Hier in Friesland. Ja, wel een mooi figuur. Maar goed, ja, we hebben het eigenlijk al over gehad, hè. Noppert, Maus. Het is te hopen dat Noppert gauw weer fit is. Ja, het liep het er wel op. Hij had op zijn eigen Instagram dat we toen zijn vrienden weekend dat hij over 2-3 weken, dus nou nog binnen 1 of 2 weken, dat hij weer op wat dwank in. Ja, nou ben je een van de social media, hè? Dat weten we nooit zo'n kwad, hè? Van het open riool. Twitter-riool. Het Twitter-riool. Zeker. Maar is dat wel verstandig van Andries Noppert om soks hoe je eigen blessure op socials te gooien? Wat had hij erop zet? Nou, hij zei, ik hoop dat ik begin van nu dat ik binnen no en 3 weken weer op het trainingsveld sta. Wat is er mis mee? Nou ja, Het is omdat... toch, Noppert wordt volgen toch fans van hem, fans van Jereveen. Nou ja, dat is toch prima om te zeggen dat je 2-3 weken weer op het veld zien kennen. Had dan Van Wonderen het zei in een interview met Ian van Huus. Ja, maar dat is het nou juist, want Van Wonderen die zei van ja, ho even, ik ben hier medicus, daar weeg ik mij net aan. Van Wonderen betwijfelt het eigenlijk dat het zij is. Die denkt, nou, ik weet net, dat is wel heel erg rooskleurig. Nou ja, Dat zullen we dan wel weer. hij zal het er net op zetten als hij die signalen net krijgt vanuit de medische staf. Dus Nou, maar misschien denk je van jezelf altijd dat je wel gauwer wat opknappen Nou ja, als in werkelijkheid is. De wens is ook vader wel een beetje de vader Nou, dat van wil ik gedachten zeggen. natuurlijk bij spelers. Die willen spelen. We hebben daar voorbeelden genoeg van. Sughnai, Cambuur en Mimoun Mahi. Die zei ja, maar ja. Het is het wie nou een oeren. ja, Nou ja, het gaat wel heel sterk is om. Dus de speler wil altijd meer als dat misschien wel verantwoord is. Altijd gauwer. Ja, altijd gauw. Ja, dat we toch ook keepers hebben. Joao Virginia, zullen we die ooit nog wel weer rond bij Cambuur? En nog even één ding over Noppert. Hè? Noppert die komt ook weer wat in de Iepen Bierriet, heb ik begrepen. Hij had Arun Snijn had hij een verhaal houden in het Haske op een Jouwer. Interview door Albert van Kijmpema, journalist. Voor een publiek dat er kaartjes voor Kepico en had hij hem oorloren interview en verteld. Nou, wat weer de meest bijzondere quote van... Geen idee, maar ik moest naar LDODK groen-geel. Oh. Dus als je interviewt wordt het Albert van Kijpenmaar, is Albert van Kijpenmaar zelf meer ontwikkeld dan degene die interviews. Ik kan dat bevestigen nog ontkennen, maar ik wie er net bij. Dan Joao Virginia, zullen we die ooit nog wel weer rond? Joao. ja, in de dugout. Ja? Die speelt het helemaal net meer? Ik vind het wel een triest verhaal, moet ik eerlijk zeggen, voor die jongen, menselijk gezien. Maar het is een jonge jongen, hij heeft onmiskenbare kwaliteiten en talenten, vooral talent. En dat maakt dan, en dan komt in een situatie zoals bij Cambuur, ja, werd je ongelooflijk graag opvallen willen, uitblinken willen en dan rent dat zo. Oh, dat ben van die diep menselijke tragedies in de topsport. Maar topsport is keihard. Ja, nee, ik weet het jongens, maar Geert is ik mees. Ja, dat is ik zo. Ik ben een beetje ouder als Jim en ik heb wat meer klappen van het leven, hoor ik al. Dus je weet dat wel... Iets meer empathie als bij de oorleden op deze tafel. Toch iets empathischer. Dat zou maar kunnen. Maar van Joao Virginia deed is dus een scrosser. Ja, Ruiter dat het goed. Ruiter is een goede keeper. Ja, en uiteindelijk wat Cambuur zocht op goal, dat brengt hij. Namelijk rest en stabiliteit. En nou ja, dat je net maar de hand niet hier zit, altijd weer een jippebal komt en de keeper uitkomt. Ja, dat wie mij Virginia op een bepaald moment wossa. Dat heeft maar Ruiter totaal net. Dus logisch dat de eerste keeper is. En het is heel spietig van Virginia. Maar de Sil, na elke dag nog een eind van het seizoen Oski van hem naam weer. Maar Ruiter heeft het een goed dientje naar zet. Ja, die eerste goal dacht ik dan wel. Hij is die wel redelijk 4 voor zijn goal. Aan de andere kant, Virginia hier waarschijnlijk ook net horen. Nou, nee, maar die goal keer uit en het Ines van scoren. Want het gaat natuurlijk mis bij Bergsma die de bal te makkelijk inlevert in opbouw. Ja. Zullen we eerst even jaren naar Ulte? Want ik hier het idee dat hij naar Ouderin toch best wel redelijk tevreden was. Over het duel tussen de noemer De nummer 3 en de nummer 18. Koesnetje. Nee, Koesnetje. Uitstekende partij geboden tegen de nummer 2 van Nederland. Ik denk dat je kan zeggen dat je gewoon gelijkwaardig was. Dat je hebt gevoetbald, opgebouwd hebt. Veel vastigheden hebt gehad in de opbouw. Nou, dus ook maar even ingooien. Je hebt hoog druk gezet. Je hebt niet achteruit uitgelopen en bij je eigen goal lopen hangen. Dus echt op onze eigen manier gespeeld. Dus heel tevreden over de manier waarop we gespeeld hebben. Hoe de groep vol lef en durf uit naar AZ gaat. Van zijn ploeg hier geweest zonder bij rust van 5-0 achter. Hij had niks in te brengen. En dat geeft als het goed is ook wel echt vertrouwen voor de komende race. Want ik heb al vragen gehad in de afgelopen weken. Heb je al opgegeven? Witte vlag al gehesen? Nou, als je de ploeg vandaag ziet voetballen, strijd inzet, maar ook gewoon kwaliteit van voetballen, heb je gezien dat de ploeg nog lang niet klaar is.
Oh jongens, hij klinkt strijdvaardig. Ja, hij klinkt uitermate. En dat ken je net oors natuurlijk als strijdvaardig klinken. Maar de wedstrijden die nog te komen, dan kun je zeggen, ja, het zoer nog kennen. Dan pakt die stelling erbij. Ja, ik ken je stelling vragen. Ik wil hem nog een keer stellen. Cambuur had hem wel verlen, Geert. Maar ik had er zuur wat meer vertrouwen in kregen. Ja. En toen zei je het hardgrondig. Nou, ik zeg Nee, dus nee, want de realiteit is wat hudder dan de wens van Ulte. Namelijk dat en Grains en Emmen punten pakken en Cambuur net. En dus draait ze verder achterop. Dus ik heb ook wel maar enig genoegen naar die wedstrijd zitten te zien, Sneurtje. Maar ja, maar wel eens dat punten leren. Ik denk dat ze haar een rugtje maakt op Emmen en op Excelsior. Want Excelsior die is het helemaal kwijt. Excelsior die is helemaal kwijt. Dat bent wat zinstanders die Cambuur nog krijgt. Krijg je nog? Dus in die zin, ja, dan heeft nog, het tot hè? op bepaalde hicht in eigen hand. En we mij het natuurlijk net sissen, maar snijden. Nou, Cruciaal. cruciaal misschien wel. Cruciaal. potje. Dus Go Ahead Eagles. Ja, Nou ja, die mat je natuurlijk binnen. Ja, dat is al heel leuk en aardig, maar die hij is allemaal net doen. Nee, want René Haak is de coach. En dan weet je dat het verdedigend goed steert bij de Toptrainer. Ja. Ja, ik denk altijd aan René Haken. Misschien heb ik die anekdote wel eens verteld. Dat wie een Cambuur spelen. Of hij is niet van de dugout, maar de handen in de boezen. René Haken. En op een gegeven moment. Hij had het eigenlijk al verklapt. Ja. Maar er is een supporter en die roept Haken, Haken. En ja, elke keer is stil. Dus Haken tijdens de wedstrijd shot ik om. Haken, handen uit de bussen. Dat vind ik echt een hilarische anekdote. Ja. En als Chester als trainer, toppen, ja. Dan heb je Die hele hoofdtribune jet dat. ja, elke keer een laatje. Ja, ja. En hij moet dan de hand uit de boezen heljen. Maar goed, dan zou dus echt hield iets van die opbouw van achteruit te zeggen, verzorgd uit. Ja. Maar is het misschien net als ik het tiert om bij Cambuur te zeggen van alle ballen gewoon lang op Johnson. Gewoon, ja, het is een oortype voetbal, jongens. Het is misschien net mooi, maar die Johnson die verliest net een Ja, kapje wel. maar dat is net weer. Want ik vind, hij is verdedigend, kopt hij een heel soort bal voort. Corners bij de eerste peel. Maar ik vind onvallend koppen, dat lid nog wel eens wat te wensen hoor. Net ziet dat hij 1,94 meter is. Maar waarom zo'n je oorspieling gaan als je met dit spul genoeg kansen creëren? Want dat wie in Heerenveen het geval, dat wie nou weer het geval. Het probleem zit net meer in het creëren van kansen. Want die komen er wel. Alleen het probleem ligt nou bij het almaatje ervan. Dus ja, dan kun je wel opportunistisch spelen gaan. En dat doch is eigenlijk wat ze achtersteen. Het plan B, zeg maar. Maar waarom zoen je oorsvoetballing gaan als dit? Nou ja, daar kansen liet. Ja, nog even wat oors, jongens, want we zijn niet, kijk, wel van degradatie. Dat gaat waarschijnlijk dan tussen Cambuur, Excelsior en FC Emmen. Ja. Nou, raad eens wie wij aan de lijn hebben. Niels Dijkhuizen, clubwatcher van FC Emmen. Dag Niels. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, wie degradeerde er, denk jij? Om gelijk Emmen met de deur niet. in huis te vallen. Ja, Emmen niet natuurlijk. Emmen niet? Nee? Nee, zeg ik vooral uit eigen belang hoor. Want op die vrijdagavonden door Nederland, dat heb ik eigenlijk wel gehad. Ik heb dat heel veel jaar gedaan. Ik begin een beetje te wennen aan de Eredivisie eigenlijk. En laat dat maar nog een paar jaar doorgaan. Maar nee, ik hoor jullie een tijdje nu. En ja, ik heb wel het gevoel dat Cambuur en Emmen een beetje hetzelfde probleem hebben. Scoren van doelpunten is een probleem. Hinken op 2 gedachten. Moeten we plan A spelen of plan B? Toch maar wat opportunistischer. Ja, dat leeft ook wel in Emmen. Het gaat alles behalve goed. Maar ik heb het gevoel wel, als ik jullie zo beluister, dat het probleem in Leeuwarden nog dieper zit dan in Emmen. Is dat zo, Geert? Dat idee heb ik ook, Niels. Ja, hè? Ja. Dat deel ik wel met je. Ja, Ja, Staan ook wat hoger, hè? Maar, Alhoewel, het is ook wel heel lastig te zeggen hoor. Want de stemming gisteren, na de wedstrijd tegen Go Ahead Eagles, die was echt heel slecht. En tegen Fortuna 2 weken geleden was het ook heel slecht. Want toen gaf Emmen vlak voor tijd nog een goal weg. Werd het 1-0 voor Fortuna. En gisteren was het met hangen en wurgen. Ja, het was eigenlijk ploeteren 90 minuten lang. Wordt het uiteindelijk 2-2. Vorige week tegen Groningen ook een gelijkspel 0-0. Ja, ze pakken af en toe wel punten, maar ze winnen veel te weinig. ja, Dat is het verschil met Cambuur. Cambuur Maar- pakt die punten niet. En maar Emmen wel. Nee. Cambuur staat weer met lege handen en Emmen pakt toch weer een puntje. Hè? Dus Klopt. dat... Maar zo voelt het niet in Emmen, hoor, eerlijk gezegd. Nee? Want Emmen had echt gedacht dat ze met deze selectie, aan de voorkant dan, aan het begin van dit seizoen, dachten ze echt van, ja, we gaan richting een plek die, ons redelijk zorgeloos door het seizoen laat komen. Maar zo is het niet. Emmen is wat dat betreft nog niet daar waar het wil zijn. Die stabiele speler in de Eredivisie nog lang niet. En dat stapje wat ze hoopten te maken na de promotie van vorig jaar, nadat ze natuurlijk al eerder in de Eredivisie hadden gespeeld, 2-3 jaar geleden. Ja, dat stapje kunnen ze nog niet maken. Daar ballen ze flink van, want ze hebben wel aardig geïnvesteerd hoor. Ja, ze hebben nogal een wat groter spelersbudget dan Cambuur. Hè? Ik weet niet hoe Cambuur wil de Mark Ik weet niet Vuurs hoe het bijvoorbeeld exact zit hoor.
Wat zeg Nee, je? ik weet niet hoe het exact. Ik weet niet exact het verschil met Cambuur. Nou, nee, ik weet precies de cijfers ook niet. Maar om als voorbeeld maar te noemen, Cambuur wilde Mark Diemers ook hebben. Een echte jongen uit Leeuwarden. En die gaat naar Emmen. Omdat hij daar gewoon, ik weet niet hoeveel, maar echt een stuk meer kan verdienen. Ik heb wel eens gehoord uit het wereldje dat het spelersbudget van Emmen bijna net zo groot is als dat van SC Heerenveen. Puur het spelersbudget, hè? Ja, nou ja, goed. Ik weet in ieder geval dat het niet laag is. En dat het dus tegenvalt hoe het op dit moment er gepresteerd wordt. Ja. De 16e plek is wat dat betreft niet conform het kapitaal wat er bij Emmen is. Nee, maar Niels, want Emmen pakt dus nou een puntje tegen Go Ahead Eagles. Jullie staan nu 16e. Wie is volgens jou nou het slechtste team van de eredivisie? Op dit moment Op dit moment Excelsior. Excelsior. Dus Ja. Die zijn Excelsior helemaal die kwijt. gaat er ook, wat jou betreft, rechtstreeks uit. Ik heb aan het begin van het seizoen gezegd dat ik verwacht dat Excelsior en SC Volendam direct eruit zouden gaan. Maar Volendam is aan een opmerkelijke revival bezig. Maar daar speelt natuurlijk iets anders. Hè. En daar is het ook niet echt lekker op dit moment. Met de bestuurlijke crisis. En schijnt dat ook Wim Jong daarbij betrokken is. Ik heb zelfs begrepen dat ook Muren nog wel een partij is in dit geval. Ja, en ze missen binnenkort ook Estanio. Die krijgt een fikse schorsing. Ja, ik ben wel benieuwd hoe zij dat gaan opvangen. Want ze hebben een aardige basis. Maar qua breedte vind ik Volendam ook niet geweldig. Ja, dus ben ik benieuwd of mijn voorspellingen uit gaat komen met Volendam en Excelsior. Maar Excelsior, vind ik op dit moment echt de slechtste van We kunnen van er hier in allemaal Friesland wel mee leven. Ja, hoor, we met kunnen deze ermee leven, analyse, Niels. We kunnen ermee leven. Je hebt zieltjes Ik doe gewonnen. het ook heel bewust. Hè. Ik zeg bij Noord-Holland zeg ik dat Cambuur en Excelsior eruit. Ja, en bij Rijnmond, dan gaat de Volendam weer uit met Nee, Cambuur, hoor. Ja, Nee, jongen, nee, want dat nee. Excelsior is toch een goed elftal, hoor. over achteruit. Nee, onzin. Nee, ik heb op dit moment echt het minste vertrouwen in Excelsior. Maar dat heb ik eigenlijk het hele seizoen al. Die begonnen natuurlijk geweldig Ja, met 6 zeker. punten uit 2 wedstrijden. Hè? Maar dat is iedereen vergeten. Ze hebben heel weinig punten gepakt daarna. Ja, maar dat zijn we hier niet vergeten. Want volgens mij was de allereerste wedstrijd gelijk in Leeuwarden. 0-3 kan ik me herinneren. Ja, Ja. Oosting die wilde diefstal aangifte doen afgelopen weekend. Maar dat had Dat was Cambuur ook toen diefstal. ook kunnen doen. Dat Dat, was ook sloeg diefstal, ja. helemaal Nee, nergens sloeg op. ook nergens op. Nou, laatste vraagje dan, Niels. Want Groningen, hoe komt het daar dan mee? Wat denk jij? Die redden het wel? Ja, de Groningen heeft natuurlijk het voordeel, tenminste dat heeft iedereen ook een beetje bij Groningen. Het is een te grote club om echt in de problemen te komen. Maar ik was daar vorige week natuurlijk met Emmen. En na afloop, ik ben best lang gebleven, maar toen ik naar huis liep, zag je toch wel wat van die echte oude personeelsleden die het al jaren daar lopen en zitten. Die zag je toch wel echt diep in mineur. Die hadden echt de hoop opgegeven dat het nog goed zou komen. Maar ja, er stond zoveel spanning op tegen Excelsior natuurlijk. Maar die winnen ze. Maar je moet niet vergeten, Groningen moet nu 2 pittige uitwedstrijden spelen tegen Feyenoord en AZ. Ja, als je 2 keer verliest en Cambuur wint bijvoorbeeld 1 van de komende 2 en Emmen wint 1 van de komende 2 en die 2 daarboven doen het ook. Ja, dan is het gat weer groot, hè? Ja. Wat dat betreft, Groningen is er nog lang niet, hoor. Nee, als ik jou zo beluister en correct me if I'm wrong. Degradanten rechtstreeks eruit. Excelsior en Volendam. Na competitie wordt dan Groningen en net boven de rode streep Emmen en Cambuur. Nou, dat is toevallig. Ja, nou, ik denk echt dat Cambuur en Groningen... Ja, ik weet niet, dat zit op een of andere manier in het DNA van die 2 clubs. Ik denk dat die na competitie kunnen spelen. Emmen moet daar niet terechtkomen, want dan gaan ze eruit. Goed zo. Nou, we gaan kijken hoe het allemaal afloopt. Dankjewel, Niels, voor je bijdrage. Geen dank. Oké. Groetjes. Die gaat... Nou, dat was Niels Dijkhuizen. Ja, dat Lakenstoot. Shit, hier hem toch even vragen, maat, naar die keeper. Welke keeper? Nou, dat gerucht. Mickey Mouse. Oh, Mickey en Mouse. Hebben we dat nummer 14? Mickey Mouse. Nee, ja, dit is een leuke bespegeling. Ik heb Grains, jongen, en Grains die had het mes echt letterlijk tussen de tanden. Hoor. Dat is, Maar die hebben wel een paar goede onkepen. En die hebben goede Die Peppi, onkepen, die die ziet een, natuurlijk hè, al. die hebben prima. Maar die wordt beter, want die is Peppi jong. is goed. En Die Hoven vind ik echt een goede Ja. middenvelder. nou, Jetro Willems er weer bij hellen. Ja, jongens, het ben toch wel, ben wel mensen die spelers die het weten van het klappen der zweep, zal ik maar zeggen. Dus ik maak dat al in de scène dat Grains er wel een slachtoffer. ja, maar dan pak ik toch weer even die eerste stelling erbij, Geert. Ik pak hem er nog één keer bij. Cambuur had dan Wolf Verlen. Maar ik had de zuiver Wolf wat vertrouwen in kregen. Nou, Niels Wol op in. Ja, maar door zij is ten eerste stoortje nee. Bedankt. Nee. Want laten we eens even zien naar de toekomst dan, man van Cambuur. Want stel je voor, het wordt een gitzwart scenario. Als Cambuur degradeert, hoe short de toekomst er dan uit? Vretejoen.
Ja, dan, Ja. dan geven we naar de Vreetioen. Maar even een stapje verder, want je hebt natuurlijk een nieuwe technisch directeur, Etienne Rijnen, die nou assistent-trainer is bij PEC Zwolle. Hij had eigenlijk net echt een heel grut netwerk, kan ik me zo intinken. En dan moet hij ervoor zorgen dat er toch weer een selectie komt, want er zijn een heel soort spelers. Dan gaat er een heel soort voet, hè? Ja, toch? Als dat, Net alleen nog vanwege financiële redenen, maar ook omdat er genoeg binnen zoiets hebben van wij willen net weer in de KKD voetballen. Ja. En dan moet hij dus een selectie geerstallen, Etienne Rijnen, die dan weer meedoen kan om promotie, want dat zal dan wel weer een doelstelling worden. Dat is heel mooi. Dat is dat correct. is precies hoe het is. Ja, correct. maar En hoe, Wat was witte? nou, maar is dat rooskleurig of is dat een gitzwart scenario? Nou, ik vind het, rooskleurig. Dit is natuurlijk wel wat Cambuur wil met het nieuwe stadion. Even zien wat voor effect dat het op budgetten en dat soort dingen. Je moet veronderstellen dat dat wel wat omheen keert dan ik. Er blijft altijd nog wel wat geld oer van als je uit de Eredivisie naar de Eerste Divisie gist. En dus de kist ik zei van we bezieken met alle macht. Zoals Zwolle dat bij gelijk zegt, die had die selectie in stand te houden en om wat on te vullen waar mogelijk. En dan direct weer meedoen. Maar dat is wel een risico, een financieel risico. Ja, Wat maar misleert het dan? En dat Ja, is dan vaak he- nog gebeurd in het woord. Dan Dan heeft een heb je probleem. weer een grut Dan probleem. heb Het je- probleem is wel dat je een technisch directeur, een rookie onderstellen, die het nog heel nog geen ondervinding had, die selectie eerst allemaal. Dus ja, dat is een terugte kwestie. En ja, we hebben heel maar het die een groot netwerk, Etienne Rijnen, we weten het net en we kunnen het hem ook net vregen. We hebben want nog steeds geen contact er met is nog met altijd, Etienne, hè? er is nog altijd geen pers, want ja, hij zit nog bij Zwolle en nou ja, dat biedt dan weer. Hij kan dan nou net naar Boetenta treden. Cambuur wil dat nou net, omdat de club in de degradatie stress zit, is maar. Dus Als assistent-trainer bij Zwolle. Hè? Ja, precies. Ja. Dus nou ja, het bleef vaar en dat bleef te speculeren, omdat er door de belutsen. Maar je mag je toch veronderstellen dat op de achtergrond, zonder dat wij dat al eens joggen, daar oorpeteringen binnen Cambuur. Ja. Er worden scenario's opsteld, er worden scenario's bezoen. Positief, negatief, de rol van Rijnen, dus zal maar hem praten worden. Het voordeel is Dat wel kan toch net dat oors? Cambuur had ik mij Van der Belt, een directeur die het wel ondervinding had, maar die technische weet zaken. Ja. Maar ja, die zit mijn kop en eren in het stadion, want er is natuurlijk ook nog wat er gebeuren. Maar Hij bemoeit hem dit staat alleen nog maar met het stadion. Ja. nou ja, en ik denk wel dat hij misschien in oparbeidje maar Rijnen op de achtergrond misschien al wel wat doet. Maar ja, dat is speculeren, want dat weten we net. Gerald van der Belt komt bij alle wedstrijden van Zwolle. Dus alle gelegenheden om tussen de coulissen in de anonimiteit eens even wat door te spreken. Dat gebeurt natuurlijk. Hij gaat uit en thuis mooi. Ja, natuurlijk Als vanwege je zijn zoon. Ja, dus ja, zou het net een keer zo west hebben dat hij dan bij Gelieks in Maastricht eens eventjes een kopje koffie drinkt met Etienne Rijnen? Nou, dat lijkt mij best wel lijkt mij logisch. wel, Want er zullen nou toch? ook knopen toch hakt worden matten. Hoe bijvoorbeeld contracten niet oorrinnen. Die jongens die moeten vaak opties in en zo. april. Ja, moeten die opties ook gewoon en weten wat- van wat zo'n tab is. Ja, wie Ja, doet dat? dat wil eerst nog formele opzegingen, maar ja, dat mag Of zil, want Fouke had je wel eens zijn in de podcast van... Ja jongens, na die winterse transfer window, dan zit mijn taak er feitelijk op. Dat is ik zo, want Hij het wil zo net gek eens- weer dat hij besluiten nemen maar volgens Daar reageer je dat je dat er even gebeurt. in. Nee, dat dat zal toch niet Fouke gebeuren, net. toch? Nee, dat Nee. zal net gebeuren. Die Nee. beslissingen zullen toch, ja, ik denk in oparbeidje mooi Gerard van der Belt. het is Maar die best zal een- het is- Etienne Rijnen toch niet meer Ja, matten. het is best een hele lastige situatie waar Cambuur in dat opzicht in zit. Maar Ja. waar ik vooral vind dat het bij Cambuur wat misgong is dat zij die spelers verkocht hebben. Ja. Want Kalon. ja, nou ja, maar daar begint het maar. Je matte namelijk, als je als club stijgen willen, Shen, dat je meer yield creëren. Dus dat doet natuurlijk door middel van het stadion nou, dat zal laatst even komen. Maar dat door je misschien nog wel van een Gruttepad toch waarde te creëren op het veld. En dat hien zo bekend met Hoedemaak, met Kalon, met Jacobs. Wie een genoegspelers die wel yield opsmieten konden. En dan is het natuurlijk altijd een kwestie van vraag en aanbod. En ik weet wel dat ze roepen dat er nooit voor hoedemakers bijvoorbeeld nooit een concrete aanbodkamer is. Maar ja, ik vrees me dat dus je verkeep in je spelers. Waardoor je ik geen nieuwe spelers kreeg je die ik nog weer eens een keer waarde creëren. Jervin verkeep het Sar en het Saroui en had weer waarde op het veld staan. maar dat is net helemaal wie je was zo Bangura zeist. op het veld staan, waarvan je denkt, nou dat is net als mij die enige speler Nee. echt die op dit stuit yield opsmiet. Nee, ben ik net maar niet eens. Wie nog meer dan? Daniel van Kaam. Die het Cambuur van betellen een aantal ton. maar- Als die, maar als die die, speelt nou een mag ik heel- even niet praten? Nee, Als die die speelt sneuren een spelen een shirts in AZ. had wel een Dat toekomst, wie een maar van nou de, net. van de uitblinkers zo'n Cambuurkant. En datzelfde geldt voor Floris Smant. Die het weer een dijk van een wedstrijd spelen. ja. Die te gerren met AZ-trainer Pascal Jansen het veld aanroen. Die het in een innig peteer wie. Nou ja,
dan kun je ook hoe speculeren. Maar AZ het ik mijn Beukema litten dat ze scouten bij Zeker. Lietsere clubs, Nederlandse jongens centraal achterin. Maar dan moet je denk ik van achteruit wel een beetje opbouwen kunnen. En dan valt Floris. Ik vind Smans- Smans- maar dan- maar wacht dan even, heeft de Wacht even, oren nee, maar snel wacht even. natuurlijk. Nee, nou komt er een lietse versmarging in de discussie. Het gaat erom als er Yield zit in die Ja, selectie. dat klopt. Daar hebben we het even over. En we hebben Nee, net ik sta- de opbouwende en- kwaliteiten ik van vind Floris. Van Kamer Smans. en Floris Smant en ik dus, hele goede en dan voetballers. ben ik het mij antwoord eens. Als het naar zo'n Smant neemt, die ontwikkeling just en de markeert nog wel wat doen. Maar dat is een speler die potentieel van waarde wijzen kan voor een AZ bij. Maar wat Roelof dan zei, is van als ze dan inderdaad ek waarde voor je wurkje, dan moet je op een gegeven moment ek gewoon Oski van ze nemen. Ah ja, dat Want dan, komt er tenminste een Maar yield er komt binnen. geen club van Kamer en Smant dit december. 100%. Nou, dat weet dat- ik niet. dat weet ik niet. Dat vind ik fies te Van stellig. Boera vind ik te stellig, ja. komt er hoe dan ik een club. Als Smant en Van Kaam vond hier in de eerste divisie of in de Eredivisie weer signaleren dat ze dit niveau vasthouden in een heel seizoen, dan komen de clubs. Maar- Nou nog net. Even een stap naar voren. Waar hier Cambuur dan de oorronde, nou ja, laten we zeggen, oorlier, verkeep je matten in die 9. Nou, Want- Hoedemakers is wel een Ja. voorbeeld. Ja, maar goed, en Roelof zei het ook al. Cambuur zei het, dat er nooit een concreet bod binnenkwam is op goedemakers. Calon neemt al vaak. Nou ja, daarvan het Cambuur bewustzijn. Dat bod wat wij kregen in Turkije, dat wie net genoeg. Dat wie met bonussen, waarvan je maar afwacht, je matten had je ze krijgen. En je gaat jongen, maar Calon verliezen hier je handhavenen. En wat ontbreekt er dit seizoen? Ik ben al in de eerste speelhelden bij Cambuur. Een type Nee, maar Calon. Cambuur We wie moeten zonder spelen die de Calon man voorbij spelen. die erin Precies. gaat. Dus En die een geweldige klik had met de linksback. Want dat weer natuurlijk een fantastisch duo. Bangura Calon. Precies, en daar toch, want het is ook best wel van de zotte eigenlijk, want Jim hebben we misschien al een paar keer afgeschreven, maar Uldrikus, wie vrienden hier toch de grote man, hè? Elke club zei, ja, Uldrikus, dat is een goede spits. En nou heeft hij gewoon nog altijd 0 doelpunten. Ja. Het net alleen nog te krijgen, maar Uldrikus natuurlijk. Het Nee. echt te krijgen, maar de onvier die Zeker, er nou zeker. net is. Ja, zeker, en als die absoluut. boetespelers zien hun directe chinstanders net voorbij kennen, hoeft er echt nooit een centrale verdediger te kiezen of te kniepen of te helpen, waar toch er altijd een twaatje situatie is voor En het Uldrikus. zit, en dan Nou, zit succes. het, en het zit net mooi, want zo'n Uldrikus die hier natuurlijk zijn Jereveen scoren maakt. En als je dat niet in hier, dan hier er een hele oren dynamiek ontstaan rondom hem. En dan hier dat misschien positief uitwerking kan. Ja, nee, dat maar is dat ook gebeurt zo. dan ook weer net. Dat gebeurt ook net. Nee. Nou ja. Nou ja, maar ja. Nou, trots selecteren. Dat Trots wordt het selecteren. de Ah, vies. En is der- Forst terug selecteerd. Maar is Ulte nog altijd de goede man, jongens? Ja, maar ja, er is Ik verneem toch een beetje twijfel bij. Nou, nee, ik weet het net. De grote positivo die nou al twijfels heeft bij de trainer van Cambuur. Nee, dat ben net echt twijfels. Wist het, Die twijfels waar ik voed, totdat ze voor de tweede week achterkoor vregest of riegen, als Ulte de juiste man is. Opportunistische vraag. Ja, nou, maar ja, goed. Nee, Er maar- komt maar- net suggestief trouwens. er komt net een Nou, hele even- nee, oertjoerende maar- ja uit. Ja, nee. Nou ja, ik hier in het begin dacht ik van dit is hem. En toen en dan gaat het dan begin helemaal mis. En dan gaat het mis in een wedstrijd. En dan wordt er weer een protte wisselen. Hij had een protte trof wisselen. Dat mag misschien, daar heeft nog wat voor te zeggen. Maar ja, Henk de Jong weer de man van de vastigheid, hè, Fiekje. En daar ben ik het, wie ik het wel mee is. Zie je de vastigheid. En dat is wat Ulte wat mooi wrakselt om dat vastigheid in dat elftal te krijgen. Maar dat komt nou Maar de dat komende komt- weken, omdat de spelers fitter worden. Precies, maar dat zo krijg ze. Maar nou komt iedereen weer waarom en nou kist. Dus ik vind dat er geen enkele onleiding is om nou te zeggen van nou, ik maar weer voort. Ja, ik maar weer voort. Weer een trainer voort. Helpt dat? Nee. Nee. Wat misschien wel helpt, is dat er voorlopig geen uitsupporters meer welkom binnen in het Cambuurstadion. Want ja, dat had Wargemaster Sibrand Buma besletten. Roelof, had er nog een genuanceerde mening over? Of let ik Ja. het woordje genuanceerd ons maar Dit is voortellen? in de kunde komen maar die mening. Want ik volg je dus net de riool. Daar hebben we heel wat op het riool stonden. Oh ja? Ja, Vertel eens even. Ah, ja, Roelof. ja, hoe dat zit. Ja, Geert zei vrienden week, je mag dan net op Twitter zitten. Geert, hè. Een collega van mij die zei van ja, dat is natuurlijk een rare redenatie. Een beetje onder de mop van had ze maar geen rokje aan moeten doen. Ja, alsof je op Twitter zit en dan ben je helemaal. Dit liet ik me net onleunen. Wat het zou betekenen dat ik zei dat een vrouw die verkracht werd omdat ze rokje heeft, dat ik het dan met een verkrachter Nee, heen ben. dat Nou, dat is ik dacht ik dus helemaal even net. Maar laten we deze Ernstig discussie protest. ik Maar net ga voeren. door. Ik vertel Maar goed, wat natuurlijk vies zie ik ook dat van. net. Nou ja, maar die dat zie ik een stiepe van een collega. En dat wordt nou gelijk weer Delberg reageert. Maar laten we eventjes gewoon een genuanceerde Nee, maar mening. alsof je een mening hebt op Twitter als je daar dan maar hoe je shit hoe je hinnekomen letten. Maar dat bedoel ik Dat maar. is het. Nou ja. Maar goed, Doe maar. wat vies Maar dan nou van het hoe de- besluit van Wargemaster Sibrand Buma om geen uitsupporters met dat lid in Nou het ja, Cambuurstadion? triest, Triest. of fatsoenlijk en oneerlijk. Het oneerlijke zit erin dat er nou oude wedstrijd bij Cambuur Jereveen
na de wedstrijd buiten het stadion, of nou, dat is nog een stukje roen om het stadion Rellen Westa. En dan is de consequentie dat de supporters van bijvoorbeeld Go Ahead Eagles en Feyenoord net komen maaien. Nou ja, daar is toch een link tussen. Ik bedoel, alsof die supporters van Go Ahead Eagles er wat ontwang kennen. Maar Nee. daardoor worden zij nou straf. Dus dat vind ik al oneerlijk. Ja, en dan is het grotere probleem. Zo, het is nou heel populair om te roepen, ja, onpakken die supporters en er is safvolle gedoog. Dat betreft ik nog. Maar daar irriteer ik me echt kapot om. Het supportersprobleem en de rellen rondom het stadion is natuurlijk een probleem. Dat moet ongepakt worden. Dat is een ergernis, dat won niemand. Dat doet Buurman dus nou. Ja, maar op een compleet verkeerde manier. Hij heeft hier in de Tweede Kamer zitten, hier zelf ik wat ontwanken in, had hij infaald en nou doet hij dit. Als je zoals naar het probleem in bijvoorbeeld Engeland en Duitsland, daar wie het supportersrel-probleem, hooligans, vandalisme rondom wedstrijden in stadions, wie echt gigantisch, heel groot, hier in 90 vooral. Wat we daar dienen hebben, is, dat is een beetje het belangrijkste, normaliseren. Dus normaal omgaan met supporters. Maar ik harder straffen. Dus dat betekent dat je bijvoorbeeld, maar dat normaliseren, zie je begin nou normaal om met supporters. Je liet ze net 2 uur lang in een kooi zitten. Maar al die verschrikkelijke buscombinaties die naar binnen, ze worden echt misdroegen. Hoewel bij Cambuur trouwens wel heel mooi doggen, maar een zanger erbij en koekensopie. Ja, maar dat helpt dus Cambuur blijkbaar net. wel heel erg goed. Ja, dat helpt wel, want bij rondom wedstrijd van Cambuur ben haast nooit meer de laatste. Dus dat is een compliment voor de club. Nou ja, dan zie je dus dat normaliseren in die landen als Engeland en Duitsland, dat helpt. Maar dan word ik harder straft. Dus bijvoorbeeld iets als een meldingsplicht, die regeling is er in Nederland wel, alleen die wordt haast net uitgevoerd. Ik ga wel van het supporter van Heerenveen bijvoorbeeld, die kregen dan een stadionverbod en die moesten rondom elke wedstrijd van Heerenveen melden. Maar bij uitwedstrijden hoeft dat dan weer net. Zo'n soort van die vreemde constateringen, dus die gingen altijd wel naar uitwedstrijden van Heerenveen, terwijl hij een stadionverbod had. Ja, zo'n soort vreemde constructies binden dus in Nederland. Maar als je verzorg je dat je in normaler met die supporters omgaan. En 2, als het dan misgaat, harde straffen. Ja, dan zie je dus in Duitsland en Engeland, terwijl landen dichtbij je zinnen, dat het probleem uit die stadions waar je helemaal volkomen is. Maar wat roepen wij hier in Nederland? Harde straffen, die supporters. Ja, harde straffen is dus goed. Ja, nou ja, maar in dit geval is dus harde straf geen supporters meer talenten. Maar dat is de oplossing net, daar zit het hem net in. Maar daar is het dus net eens. Ik ga even naar de andere kant van de tafel, Geert. Want ja, er valt misschien echt wel wat voor te zeggen van de maatregelen van Sibrand Buma. Safvolle politie, er wordt met stien smieten op bussen, bij vernielingsongeruchten. Bij Sivol afvraag ik eerst trouwens altijd wel supporters wien. Altijd mensen wien die bij de wedstrijd wien. Of dat met gewoon railskoppers binnen. Die boeten het stadion Ja, staan te ze zijn in wachten. elk geval bij die wedstrijd onwijzig. En voor 10.000 euro, Wisselend, ja, dat weten we net. Ja, In het gebied. In dat Ja, gebied, ja. precies. Voor 10.000 euro zo'n keer. Ja, dit keer toch echt net, zeg maar, hoe je kon gaan letten, zou ik zeggen. Nou ja, ik ben voor een groot part wel eens bij Roelof dat het Engelse systeem, het Duitse systeem, namelijk het goed handhaven van straffen die u deelst, meldingsplicht, et cetera, zorg je dat die mensen net meer in de buurt van het stadion komen, dat is de oplossing wel. Maar ik kan me wel een beetje voorstellen dat die burgemeester hier helemaal ziek van is. Want ik kom eens weer, water dan ik maar binnen in het stadion en die rossen een paar bussen van Heerenveen in elkaar, die smieten wat containers op het dik, die tillen er wat tegels uit, die is vallen mensen lastig. Ik zie een foto van een Cambuur supporter, maar althans hier een Cambuur sjaal om, en die krijgt een klap op zijn kop, die is zwier verwoenen rekken. Ja, dan denk je van, ja, dit zou toch eigenlijk wel ophouden, man. Ja, die uitsupporters werk je misschien ook een beetje als een reden lapen op een ballen, toch? Dat seizoen, je zei ze een keer. Nou ja, Nee dus, want in Engeland en Duitsland is Nee, dat maar geen we- probleem. Nee, maar Nee, hier maar is ze- wel, maar- hier is maar- echt een groot probleem. Ja, nou ja. Want er bent toch oranje dat die Nou, het is- ongeregeldheden nee, bij maar ik snap Cambuur. als je zo'n burgemeester, de communicatie met Cambuur het vrij ongelukkig werd. Er binnen Ja. al hier afspraken die net like komen binnen. Heel ongelukkig al hier. Dat hier al die absoluut beter kennen. Maar ik snap van een burgemeester die het verantwoordelijk is voor openbare orde en veiligheid. Dat hij zei van ja, maar ik wil dit net meer. Want je wordt meestal het slachtoffer van. Er is een busmaatschappij die zei van ja, nou ik weet niet dat ik nog wel dat snap ik supporters wel. vervieren wil. Ja. Ja, dat krijgt al die. En dat dan kun je zeggen, ja, maar ja, wij hebben het je verkeerd voor elkaar. Nee, maar dit is wel de realiteit. Ja. En Dat ik snap ontken wel ik dat net. En ik snap dan wel dat zo'n burgemeester zegt, ja, maar ik ken op basis van mijn bevoegdheden en mijn verantwoordelijkheden dit net langer tasten. En dat je dan iets doet. Maar is dit dan de oplossing?
Nou, dat vrees ik dus van net. Nee, De nou, dat ben je oplossing- toch? Dus dat is toch een belachelijke... Dus oké, we vinden al die Marokkaaniërs. Die stien gooien in de bus maar net. Nee, dat vinden we al jaren. Rellen, maar ik net. Oké, wat is nou de oplossing? Geen supporters met lid. Is dat de oplossing? Nou, wel een Ik weet tijdelijke 100% oplossing in elk geval. Nee, en ik denk sterker nog dat het een groter probleem wordt. Want als die Feyenoord supporters en misschien die wel Go Ahead Eagles supporters dat er trok in bedoelt, kan het ook nog wel eens wijzen dat ze protesteren gaan en dat er dan toch nog bij Feyenoorders naar de steden komen. En dan wordt het een nog groter Ja, probleem. maar we Dus hebben, dat nou, risico we, hebben nou, nog we eens. hebben nou hoe Cambuur. Maar bij Heerenveen hebben ze eigenlijk hetzelfde probleem. Want Nou, komende sterker nog. waasje, dan hebben ze het bekerduel, het kwartfinale Feyenoord. Ja. Je zoen ze kwartfinale Feyenoord. Stief uitverkocht hoes. Volle bak. Volle bak. Mooi niet. Nee, dus ze hebben nou 12.000 kaarten waarschijnlijk, inclusief uitvak. Want supporters die maar een los kaartje keepje, seizoenskaarthouders die maar hun eigen kaart keepje, maximaal in. Ja, en het stadion is belangrijk net uitverkocht, want qua veiligheid is het gewoon dit de minst gunstige lotting. Want Feyenoord supporters, ze zijn gewoon benauwd voor oeral Feyenoord supporters rondom in het stadion. Ja, het is wel een heel probleem dan het Cambuur-probleem. We hebben het kijk toch hier, of dat Buma-probleem wil ik het meenemen. Maar bij Cambuur, daar wil ik nog even naar Cambuur weer. Waarom? Cambuur had het echt goed voor elkaar de laatste jaren. In combinatie met de kern van Cambuur, de supportersvereniging derde, hadden ze echt een heel soort jongens, hadden ze naar boeten in het stadion. Er is ik al heel lang geen probleem meer rondom die wedstrijden van Cambuur. Nou, wel weer eens een keer. Dus het is nog eens heel populistisch. Want nou gebeurt het weer eens een keer. En nou baf meteen er bovenop straffen. Bij Heerenveen is het probleem al jaren volle grutter, het supportersprobleem. Daar is echt een grut groepje jongeren, met capuchontjes en kooksnuivende koppen, die daar echt een probleem maken. En daar is het probleem eigenlijk volle grutter dan bij Cambuur. Dus ik vind het extra spietig dat het nou bij Cambuur dat al hier gebeurt. Ah ja, Dus de club Cambuur en die supportersvereniging daar heel veel goede dingen Komt in. toch een beslissing van een Bargemaster nou onder het vergrootglas te lezen. Dat is echt helder. Ik begreep hem nogmaals wel dat hij zei, ja, ik heb hier geen zin meer aan. En of dat dan, maar het is eigenlijk wel een typisch voorbeeld van falend beleid. Ja. Want wij praten in Nederland al jaren over die meldingsplicht en naar Engels en Duits model. Maar daar past maar één manier op en dat is consequent aanpassen. En als je dat net doet, dan jou je het scorrimorrie de romte om er een bende van te maken. Zij is het. Maar had je we toch het hebben... Engels en Duits model Ja, had, dat zo dus dan in die lijsten. bekerwedstrijd, want daar begon het over die bekerwedstrijd van onkomende waasje. Dus al in Engeland en Duitsland zitten fans terug elkaar. Dan is het geen probleem dat de Feyenoord-fans tussen de Heerenveen-fans zitten. Alleen nog, dat het natuurlijk de oranje jaren te vaak voor problemen zwagen, werd toch het jaar nog net kin. Maar we moeten natuurlijk naar een situatie dat wel kan. En dat je ook gewoon tussen hoort. Maar hoe laten bereikt ze dat? opvoeden. Hoe bereikt dat dan? Nou ja, een beetje wat Roelof zei, gefaseerd. Dus je moet er net in één keer dat je hem stellen. Dat is derde gebeurd. Maar je moet heel stadig, stapje voor stapje, daar werk je inderdaad met maatregels als een meldingsplicht die het wel goed handhaven wordt. Dat is essentieel. Ja, daar zit de crux volgens mij. Ja. Jongens, niet correct. Hier wij Niels Dijkhuizen van RTV Drenthe onder de telefoon. En die voorspelde dat Excelsior en Volendam degraderen. Dat Grange, die spelen dan na competitie degradatie. En Boppen de Rerenstreek, Emmen en Cambuur. Wij het tekenen. Hoe Wij zullen ze tekenen. daar in Grace denken? Ja, precies. Wij hebben aan de telefoon Stefan Bleker van RTV Noord. Ja, goeiedag. Dag Stefan. Heb je gehoord wat ik net zei? De voorspelling van Nou. jouw collega van RTV Drenthe? Ik denk dat ik het inmiddels redelijk ontcijferd heb. Maar mijn Fries is natuurlijk niet Jur van het. Nee. Maar hij dacht Volendam en... Excelsior degraderen rechtstreeks. Excelsior, ja. En FC Groningen die gaat er nog om spelen. Ja, dat zou natuurlijk kunnen. Oké, bedankt Stefan. Fijne dag verder. En... Wij willen voor jou nu de nummers 17 en 18. Ik denk Cambuur en Excelsior. Cambuur en Excelsior. En de nummer 16? En wie gaat er dan om gewoon spelen, play-offs? Dan zet ik hem nu toch in op Emmen. Emmen. Ook weer populistisch. En dan waarschijnlijk haalt Groningen het dan, hè? Is dat een goede Dan Groningen redenatie? net daarboven inderdaad, ja. Oké, en dat is allemaal op basis van die overwinning 3-0 op Excelsior? Nee, zeker niet. Maar Excelsior is natuurlijk al langere tijd heel slecht bezig. Hebben van de laatste 6 wedstrijden hebben ze 1 doelpuntje gemaakt bijvoorbeeld. Bakken er in uitwedstrijden echt helemaal niks van. En ik denk dat hun elftal al met al toch het minst is van allemaal. Cambuur deed het dan tegen AZ op zich wel redelijk. Maar vind ik eigenlijk ook al geruime tijd echt heel erg middelmatig. Groningen heeft van de laatste thuiswedstrijden, vind ik toch wel een redelijke indruk achtergelaten. Doen het wat dat betreft de laatste tijd wel wat beter. Ook een beetje naar het programma kijkend. De laatste wedstrijden denk ik dat Groningen nog wel wat puntjes gaat pakken. De komende 2 wedstrijden worden wat moeilijker. Spelen ze tegen Feyenoord en AZ uit.
En dan nog even naar Emmen. Die hebben de laatste 6 wedstrijden een ontzettend zwaar programma, waarin bijna de hele top nog langskomt. En ik denk dat Emmen eigenlijk de punten al wel had moeten pakken. Omdat ze die de laatste 5 wedstrijden denk ik bijna niet meer gaan pakken. En ja, daarom denk ik dat Groningen het wel eens toch kan gaan redden. Maar een zekerheid is het ook niet. Nee, maar ik begrijp wel wat 1 overwinning al wel niet kan doen. De zon schijnt weer in Groningen. Nou, het heeft hier lang geregend inderdaad. Maar het is nu wel weer ietsje positiever. Aan de andere kant, natuurlijk even een slag om de arm houden. Want Groningen is het hele seizoen natuurlijk ontzettend wisselvallig. Een aantal weken geleden speelden ze gelijk tegen Twente. Iedereen hier ook in Polonaise stemming. En het weekend erop verloren ze met 6-0 van PSV. Dus de vlag kan er heel snel weer anders bij hangen. Maar in ieder geval is het nu wel eventjes positief. En er waren ook wel wat positieve punten uit die wedstrijd van Excelsior te halen. Ja, want wordt er veel over gesproken in Groningen, over degradatie? Of valt het eigenlijk wel mee? Nee, daar wordt zeker wel over gesproken. En als Groningen niet had gewonnen afgelopen zaterdag, dan was het denk ik ook wel realiteit geweest, hoor. Want het was wel echt een beetje de laatste strohalm. Je speelt nu tegen Feyenoord en Excelsior. En ja, dan had de achterstand wel echt groot kunnen worden. Maar ja, je ziet ook concurrenten weer punten verliezen. En ik heb het idee dat het misschien nog wel kan. Maar ja, het kan ook zomaar niet gaan gebeuren natuurlijk. Nee, goed. Jullie hoeven in ieder geval niet meer tegen Cambuur. Die hebben al 2 keer tegen elkaar gespeeld. Jullie spelen nog wel een keer tegen Heerenveen. Ja, Groningen heeft nu dus Feyenoord, AZ en dan Heerenveen hier in Groningen. Ja. 3 wedstrijden, 0 punten. Nou ja, dat zullen jullie ook, denk ik. Maar we zullen het zien. Ik denk dat het niet heel realistisch is dat Groningen tegen Feyenoord... Nee, maar Roelof is net zo opportunistisch als de supporters van Heerenveen zijn. Dus dat moet je niet heel serieus nemen. Nee. Sowieso niet. Hey Stefan, mag je wel binnenkomen bij Groningen momenteel? Is dat allemaal zijn jullie weer een beetje bevriend daar? Want je was een beetje persona non grata daar natuurlijk, hè? Ja, klopt. Maar dat is in principe wel weer opgelost. Oh, oké. Oh. Laatste tijd nog een hond aangeschaft? Nee, wel een melkhoor. Laat jij die hond nu van Abraham uit? Abraham. Nee, Abraham hebben we trouwens ook al heel lang niet gezien op het voetbalveld. En dat is ook wel jammer. Die is nu net weer aan de knie geopereerd. En ik vraag me af of we hem dit seizoen nog in actie... Die zal vooral op het hondenuitlaatveldje te zien zijn, denk ik dan. Moeten we dit nog uitleggen? Nee hoor, hoeven we niet uit te leggen. Hoeven we niet uit te leggen, toch Stefan? Nee, ik denk dat dat wel helder is, toch? Dat denk ik ook. Goed zo, ik heb het opgeschreven, Stefan. Fijne dag en bedankt eventjes dat je langskwam in de Sportcast. Oké, hoi. Hoi. Hey jongens, nog even heel kort. De kwartfinale, wat denken we ervan? Heerenveen Feyenoord, sportief Sjoen dan? Ik denk dat Feyenoord wel een goede ploeg gaat. Ja, dat denk ik eigenlijk wel. Aan de andere kant, ze zitten nog in de Europa League. Ze doggen natuurlijk mooi om het kampioenschap. De beker had geen prioriteit. Dat zou wel eens een keer een vatdeal wezen kunnen van Heerenveen. Nou, ik denk net. Net? Nee, ik denk dat ze gewoon maar hetzelfde halve spelen. Jongens, beste elftal staat Heerenveen wint dat gewoon van Feyenoord. Zo. Ik denk het ook. Ik word hier net populisme verweten. Wat weet ik weer? Opportunisme. Maar er wordt daar van alles verweten. En dan krijgen we dit hier om horen. Dat is realisme, nemen ze. Wist nog die klappen van de sweeper die Geert in het Lippenhorn had? Empathische... Dat zwaar ervoor dat je een betere blik, een completere blik had. Dat alles facetten meeneemt. Ja. En dat je zo'n beslissing naar serieus nemen mag. En ook belangrijk, de intuïtie is altijd belangrijk voor mij geweest. Mijn intuïtie zei het. En Arjan die deelt ik denk het echt. Ik meen het serieus. Heerenveen beker door. Maar ze ben als Sabenout van Sarawi. Ze ben Sabenout van als de D. En ik vond toen in die competitiewedstrijd ik vond dat Heerenveen toen heel goed startte in Feyenoord. De goal ging uiteindelijk net terug van Nunnely. Wat, nou ja, goed, daar kun je twisten. Maar goed, hij ging net terug. Naar Ouderin kwam ik dus Sipke Hulshoff zien. En die wie echt uit de schroeven sablier dat er weer. Want hij zei, dit hier we eigenlijk, gossie mij. Je moet echt weten, wij hebben hier echt heel wie is mooi. Dit is overwinning. Dus we van tevoren best wel een beetje benauwd. Ja. Het is ook een lastige wedstrijd. Ja, ik mag wel zeggen, Feyenoord is wel een ongelooflijk moeilijk te klappen ploeg. Hoor. Dat is ik zo. Ja. Maar het gaat wel gebeuren. Dat gaat gewoon wel gebeuren. Dus. 2 keer Sarawi. Hey jongens, ik heb nog een paar keuzes. En, Andor? Komen we... Oh, sorry. Ja, dan moeten we net. Oh, nee, we moeten net op waarom komen. Precies. Nee. Goed zo. Heb je nog andere dingen trouwens, voordat we naar deze overwegingen gingen? Hebben we Buma naar de kruin hoor, hier op tafel? Wat? Buma. Dat we daar horen. Is wel een Cambuur. Nou ja, dus, ik wil zo, graag maar in discussie. Is het net zo dat de wutvierde van Buma al een partij onjoen had, dat hij echt maar al te graag deel komen wol in de podcast? Ja, dat is ik zei, ja. Nou gaan we een onleiding. Krikken, wat is dat, hè?
Jazeker. Erik Krikke. Erik, die heeft het zo. Erik die moet nu regelen dat... Hij luistert dit ik. Elke week. Ik vind Elke op hem week. zelfs echt naar alles wat Buma in deze sportcast van deze tafel naar zijn holle kregen had, Joert. Soort ik wil terugwijzen dat hij hem dat zijn verweren ken ik wat. Ja. Koningenrij. Nou, ik Maar heb gewoon, toch, ik ik denk heb toch eigenlijk- op zijn minst enig begrip voor hem. Ik heb ook wel begrip voor. Maar dan wil ik gewoon hier maar Roelof de Laatst Vries. ik niks. Hier maar Roelof de Vries. Jongens, een paar laatste overwegingen om deze week in te Zo gaan. beter weten trouwens. Roelof, John Jorritsma of Sibrand Buma? Die keek net niet kiezen, beide net. Dit is het net op zijn papier. Dus dit had hij zelf Nee, dat gaat voor Buma trouwens. Dat is Buma. Ja, Maar want goed, Jorritsma hij zit net op het briefje, maar goed, het is wel mooi dat we het even maken. Ik vind het scherp van hij. Zo is het. Eerlijk is eerlijk. Jongen, Ja. Wij gaan... Maar dat ik nog uitlezen trouwens? Nee, hoeft ik niet. Oereljeuk. Andor, Ja. Andor, de eerste keuze is voor jou. Cambuur of Go Ahead Eagles? Het Jesoenes is er misschien. Het is de nummer 18. Shin de nummer 12. Maar dat zie je Dat zie je net, dus Cambuur. Dat zei het Cambuur. Ja. Roelof, Van Hooijdonk of Karlsbak? Oh, jeetje. Ja, die jongen net zo volle voetballans, jongen. Karlsbak. Karlsbak. Zo. Meer potentie. Opportunistisch. Op, ja, op. Nou ja, hij moet kiezen. Mag er niet over. Zo neemt ze ook al Haaland, toch? Karlsbak. Ja. Hoe? Haaland. Haaland. Hij De reed nieuwe Haaland. hetzelfde, hè? En de laatste is dan voor Geert. Geert, Ja, jongen. Ulte, ja of nee? Ja. Ja, oké jongens. Tiegertangen Jim de Weekend. Nijweekend, dan ben we er weer met een nagelnije podcast. Ik zou zeggen, ons Nijweekend. Dag.